Ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan, daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! L'amour, daar gaat het toch om, no? Fijne Valentijnsdag, Smullie. Bedankt, Smurfien. Ik ben gek op Valentijnsdag. En ook op een speciale Valentijnsdagtaart. La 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 la. Ik heb opa nog nooit zo blij gezien, Grootie. Maar het is ook een heel speciale dag voor opa. Het is een eerste Valentijnsdag in het Smurfendorp sinds 500 jaar. Wacht in de kikkers. Ik ga op zoek naar iets heel smurfigs voor opa. Dat moet gewoon. Het was heel verstandig om naar mij toe te komen voor advies, Asset. Ik zeg altijd, heb je iets nodig? Kom naar mij, Brilsmurf. Nou, wat is je vraag? Nou, ik zoek een smurfig cadeau voor opie voor Valentijnsdag. Nou, dat is wel een heel eenvoudige vraag, Sasset. Geef hem gewoon het perfecte cadeau. Een gesigneerd boek met Brilsmurfs Valentijnsdag herinneringen en anekdoten. Nee. En wat vind je van Brilsmurfs gedachten over liefde? Of misschien Brilsmurf van hart tot hart? Of wat nee, vind nee, je... nee. Dat is niet goed genoeg. Nou, vertel me dan maar eens even wat je dan eigenlijk zoekt. Ik weet het niet precies, maar als ik het zie, dan weet ik het. Briljant. Waarom kijk je niet gewoon onder iedere steen in het bos? Smurfen, oh, wat een goed idee. Echt waar? Maar natuurlijk. Wacht, Sasset. Ik zoek wel mee. Denkt u echt dat we Cupido vinden, opa? Hou je ogen open, rustige. Zo waar als mijn baard groeit, we krijgen die druktemaker zo te zien. Kijk daar eens. En daar. En daar ook. Cupido moet hier ergens zijn, want er zit liefde in de lucht. Oh, er zit liefde in de lucht. Mijn lieve Lizardo zal mij met kussen overladen als ik hem deze lekkernijen breng. Mol, slijm, zeugkruid, vijverschuim. Zo. En het beste moet toch komen, ik. Wat doe ik dit toch graag? Er is zoveel te doen. Die twee zijn echt voor elkaar bestemd. Wat een lekker weertje, hè? Vind je niet? Ja, best wel. Daar is ie! Oh jee! Oh, wat een geluk! Gauwrot en nog wel buiten het seizoen! Wie heeft dit gedaan? Die zal ik eens even... kussen. Cupido's pijl trof Agatha. We smurven hem, rustige. Oh, waarom zo'n haast? Door Cupido's pijl wordt Agatha straks verliefd op de eerste die ze ziet. En bij alle smurven, dat wil ik niet zijn. Hé, hey, opa, wacht op mij. Het werkt! Mijn smurfallergie snuiver doet het! Ja, ja. Die kleine blauwe bonbons zijn straks van mij. Jakes, wat een vieze lucht! Oh, Gargamel, mijn lieve Gargamel. Wat doe je nu, Gargamel? Neem me niet kwalijk. Is dit nou een geval van liefde op het eerste gezicht? Blijf met je handen van me af, akelig vlooie mens!
Oh, Gargantje, wat heerlijk als je kwaad bent. Je bent zo onweerstaanbaar. Ga toch weg, jij slobberzeug. Hey, sorry, Gary. Ik zie dat je helemaal in de ban van de liefde bent. Wat is er toch met jou? Draai er niet langer omheen, tortelduifje. We gaan trouwen. Trouwen? Wij? Niets op deze aarde kan me met meer walging vervullen. Wat heb jij mij nou te bieden? Liefde? Nee. Roem? Nee. Smurfen? Nee, maat. Smurfen. Natuurlijk smurfen. Waarom dacht ik daar niet eerder aan? Goed, breng me wat van die blauwe engels en ik zal direct met je trouwen. Oh, Gargantje, liefje. Jouw wens is mijn bevel. Als ik aan jou denk, krijg ik vlinders in mijn buik. Ik weet wat ze bedoelt. Ik voel ook zoiets. Maar bij mij is het meer brandend maagzuur. Sorry, Gargi, maar wil je echt in dit huis blijven wonen na je huwelijk? Ik trouw helemaal met niemand, donderkop. Ik wil alleen maar smurfen in goud veranderen. Zet de kooien nou maar klaar, we krijgen gasten. Wees maar voorzichtig met Agatha. Ze wordt vast razend als ze ontdekt dat je haar bedriegt. Tijd heelt alle wonden, Grijntje. Ze komt er heus wel overheen. Over 100 jaar of zo. Oh, wat ik nodig heb is iets popperigs, iets blauws. Smurfen dus. Dan zal Gargi voor altijd en eeuwig de mijne zijn. Sasset, sasset, sasset. Sasset, we zoeken al zo lang naar iets smurfers, maar jij wijst alles af wat ik gevonden heb. Geef me een hint. Wat wil je eigenlijk? Ik wil het supersmurfigste cadeau dat iemand ooit aan Opie gegeven heeft op Valentijnsdag. Nou, dat is een stuk duidelijker. Een Valentijnsgeschenk voor die oude smurf, hè? Ik geef hem een geschenk dat hij nooit meer vergeet. Kijk, daar is het! Ik wist het wel! Dit is het smurfigste cadeau ter wereld! Maar van wie zou die eigenlijk zijn? Oh, Brilli, het is hier gewoon neergelegd voor mij! Ja, dat is nou juist het probleem. Fijne Valentijnsdag, schilder. Merci, meneer Rustige. Avant-garde, wat is er boven? Ik heb dit speciaal voor jou uitgezocht, Klungel. Oh, bedankt, Bril. Alles wat je altijd wilde weten over brilsmurfen en meer, jij mag. Dank voor de cadeautjes, medesmurfen. Een betere Valentijnsdag heb ik nog nooit gehad. Slag, vliegende vleermuizen. Smurfen zijn aan de kant. Hier is uw smurfigste cadeau, Opie. Oh. Smurf nog aan toe. Wat een pracht van een wandelstok. Die ziet er stevig uit. Inderdaad, het is een prachtig cadeau, Sasset. Maar waar komt die stok vandaan? Uit het bos, grote smurf. Hij lag precies voor mijn neus. Zo'n prachtige wandelstok moet toch van iemand zijn? Zoek maar niet verder, kleine blauwe prullen. Hij is van mij en jullie nu ook. Als ik smurf in goud verander, ben ik rijk als ruil. Rijk. Gargantje, Gargamel, oh, waar zit je? Ik heb wat voor je. Ja, schat. Ik heb je lieve smurfjes. Kom, we gaan trouwen. Niet zo snel, mijn lief. Eerst trouwen, dan krijg je ze pas. Jouw wil is wet, Agatha, liefje. Maar je wilt toch niet gaan trouwen in deze vodden? Je trouwt maar één keer in je leven, liefje. Oh, dat is waar, mijn lieve. Ik ga me onmiddellijk omkleden. Waarom neem je de smurfen mee? Heb je geen vertrouwen in me? Je aanstaande echtgenoot. Oh, Gargantje, ik bedoel dat niet zo kwaad. Hier, ik ben zo gauw mogelijk terug. Dat is mij te snel. En niet snel genoeg voor ons. Nou, ouwe smurf, dit is het moment om op te gaan voor goud. Slingeren de slangen, wat moeten we doen?
Karaatje, het is tijd om een heksenwensje te vervullen. Was ik maar dood. Maar Poppedijn, ik had je nog niet zo snel verwacht. Ik ben er nog niet klaar voor. Nou, maar ik toch wel, hoor. Maar Trollenbol, wie moet ons dan trouwen? En het is echt heel moeilijk om zomaar ineens een tovenaar te vinden. Ik vrees dat we nog even moeten... Wacht! Ik heb een tovenaarsdiploma. Ik kan jullie tortelduifjes zo trouwen. Oh, prachtig! Ja, mama. Ik ben bruidsmeisje. En ik ben de getuige. Mama. Smurf nog aan toe. Dan kan ik de schone bruid weggeven. En hier is de trouwring. Oh, papi Gargamel. Ik ben zo blij voor jou en mama Agatha. Oh, Gargi. Het wordt het huwelijk van de eeuw. Genoeg met die onzin! Ik trouw helemaal niemand en die dikke vetzak al helemaal niet! Die dikke vetzak? Wat bedoel je eigenlijk, schoonheid? Ik ben helemaal jouw schoonheid niet. Ik wilde van jou alleen maar die smurfen. Maar je zou me betrouwen als ik van die blauwe smurfen bracht. Oh, krijg ik daar dan niet voor terug? Maar natuurlijk wel. Oh, ik zal die neptovenaar leren spelen met de gevoelens van een dame. Nou, waar was ik? Oh ja, ik stond op het punt om erg rijk te worden. Zo dus, jij denkt dat je mijn hart kan breken. Bij jou breek ik nog meer, al jouw botten. Nou... Wacht tot ik je te pakken krijg. Jij gaat mee naar pad. Zakelende kempan, grote smurf. Waarom doet Agatha zo gemeen tegen Gargamel? Nou, Sazet, toen Agatha's hart brak, eindigde Cupido's betovering. Gauw! Rennen, mijn kleine smurfen. Vlug! Mami! Ha, dat zat er toch in. Liefde is grillig. Mami, help! Oh, liefde is zo grillig. Hier heb ik een dubbele dosis romantiek voor nodig. Oeh, wat heeft dat mens toch een slecht humeur. Ren maar weg, Gargamel, maar ik krijg je nog wel. Auw! In de roos. Het spijt me, Opie, maar ik gaf u niks voor Valentijnsdag en ik wilde u juist iets moois geven. Oh, maar van jou kreeg ik het allersmurfigste van alles, Sazet. Jij gaf me liefde en daar gaat het om op een dag als vandaag. Zie je, Sazet, omdat jij zo je best deed voor een mooi cadeau, liet je zien wat echt belangrijk is. Krassende kraaien, dus het klopt toch dat het om het idee gaat. Volgend jaar geef ik papi Gargamel een Valentijnsgeschenk. Hij heeft echt wat liefde nodig. Oh, suikerpopje. Ga toch weg, jij, onnozele tovenaar. Maar ik kan niet zonder jouw Agathaatje. Kom hier, mijn lieve suikerzoetje. Alsjeblieft, kom hier.